Zo'n 2010 roen wij om Van Kleesterleid is het een stuk rijstiger. Boven dat vallen de goten in de dik en leidt het er wat zuterig heen. En dat met oors vindt de gemeente Kollemelaan. De eerste reden is gewoon om, als je kijkt naar de weg in Veenklooster, die ziet er gewoon heel erg slecht uit. Die is nodig aan vervanging toe. De verkeersveiligheid die komt echt in gevaar. En bovendien, de riolering in Veenklooster moet ook gedeeltelijk vervangen worden. En als tweede reden is natuurlijk, we willen heel graag recreatie en toerisme bevorderen in Veenklooster. En we willen nu Veenklooster wat cultuurhistorisch gaan inrichten. Takkenwieke Manje zet de opknapbeurt die het Einsvliegen hier op Plakvindersoer uiteen. Het werk moet in december kleerwezen. De tarriedings binnen al volop aan de gang. Als je nu kijkt in Veenklooster zie je gedeelte asfalt, gedeelte klinkers. Dat wordt nu allemaal klinkers, geheel Veenklooster, van kombord tot kombord. In het centrum van Veenklooster wordt het dorpswapen van Veenklooster ingestraat in de bestrating. De nieuwe klinkerdijk kostte erom een heel miljoen euro. Een deel daarvan wordt mij betalen door de provincie. Een flinke investering om eigenlijk waarom in de tier te gaan. Want Van Kleester moet weer de uitstrieling van Jertiers krijgen en meer toeristen loeken. Een dorp met 110 inwoners, heel klein dorpje, maar het bevat 26 rijksmonumenten. We kennen allemaal Vogelzangstaten, het Landbouwmuseum, andere kunstgaleries. Dus ja, het is een dorp met heel veel potentie.